De paarden stellen zich op, dames en heren, voor de prijs van Wolfgaard. De radio. En het prachtige verhaal van Derk Buitenzorg is tot ver over de landsgrenzen gekend. Kom maar. Derk Buitenzorg zet de achtervolging in. Cool. Tosdale die wint deze Main Wise Last Challenge Race. Voor de derde, vierde en vijfde plek kwamen in beeld Derk Buitenzorg. Cool. Dirk giet het even het tongetje van een week voor het laatste aan en toen had er het heel best dien, beter had er ooit dien het. En de manier waarop dat bleek dat er het nou de macht krijgt om ik terug te gaan. Dat wie eerst als strijd hier nou een beetje een probleem. Hij liet ook kwaliteit zijn, maar hij hier net het vermogen om het auto te zien. Kom maar Dirk. Hij presteert boven verwachting. Zo gewoon. Maar ik zie er altijd wel vertrouwen in en ik stond er net versteld van, maar wol dat het als er 4 weer. Ik ging hem gewoon even naar Jellehoeken uitrijden. Dat is zien. Meen je te morgen lopen. Hoe zit het alweer met Dirk? Ja, Dirk die is op een verkoping geweest en toen waren er weinig kopers of helemaal niet in. En toen kocht Hendrik Polm voor €100 en de sportredactie die vond dat jammer dat Van Hindert naar de slag ging, maar zij weet niet wezen voor die prijs. En die hebben hem genomen. Ja. Zo ja. Hij is zeer eigenzinnig. Als je hem in het land brengt en hij meent dat hij wat lekker stiert, dan doet er een kop bij je bij en dan gaat hij daarheen. Want dan is hij moeilijk te houden. Het is een beetje een stug in de hand. Maar voor de rest, het is verder een heel lief kinder. Hij slaat nooit en hij biedt net. En. Als er aan het werk is het een heel novel kinder. Alleen van de winter, toen we er net aan het werk en toen we er zagrijnig. Toen we er net te genieten. Hoe is dat met jou? Je hebt een heel soort hinders. Ben je een man die van al die hinders houdt? Ben je een soort band van je of? Ik heb ook gezegd dat ik een baan met een hinder probeer te krijgen. Want dat is het belangrijkste van een trainer. Je moet een hinder begrijpen willen wat er wil. En als je dat begrijpen wil, dan ben je een heel eind verder. Of dat je het snappen wat een hinder wil. Want elk hinder heeft je eigenaardigheden. Maar als je te meer te komen en ze willen het voor je doen, dan komen er vaak resultaten. Maar die ene is beter dan horen. Bijvoorbeeld als ik een kwaliteit heb en je kan nog zo'n goede baan hebben, dan win je nog een prijs. Deze haar wel van je loopt. Ja, dit ben je. Hier Dirk ik altijd bij deze ploeg. Ja, ik ben allemaal run. Dit is je maten? Dit is je maten, ja. Waarom wil je Dirk wel trainen? Omdat het een uitdaging vond. Ik vond dat ik hou van uitdagingen wat dat betreft. Ik ben er fit, dat ik gewoon wel graag zo'n hinder erbij heb proberen om het kleer te krijgen. Dat vond ik het mooiste. Om ze kleer te krijgen vind ik het mooiste. Als ze kleer binnen, oké, maar om ze vier te krijgen, dat is het mooiste wat er is. En wanneer is Dirk kleer? Op dit moment. Op dit moment is de kleer. En hoe goed het er wordt, dat weet nou net een mens. Maar ik heb daar alle vertrouwen in dat het is net een foutmaker. Hij doet nog zijn best, dus dat komt goed. Maar wat bedoel je dan krijg maar kleer? Dat ze presteren kennen en mij de eerste meid van kennen. Dat ze geen rare dingen doen, dat ze uitbreken of springen of hoorde dingen. Om ze saffier te krijgen, nou kan ze presteren. Maar nu zeg je van, ik vind het mooi om ze kleer te krijgen. Dat is nou zo, hou je dan op? Nee, we gaan terug. Nee, we gaan wel terug. Nee, dat... Kom maar. Wanneer kunnen we hem weer zien? Hij rent nog zaterdag weer in Wolvingen. In de koers. Succes! Yo! Een BM het wat, zeg ik dan. Een BM die groeit en een BM kan volle ouder worden dan wij zelf worden. Dus
Zeg ik wel eens dat we een BM-plantje over 100 jaar staat het daarna gaat er net omwaaien. En over 100 jaar ben wij er langer meer. Zo. En die BM die binnen spontaan bij jou in de viertal? Ja, die komen daar omvliegen. Ja. Nee, die heb ik van Staatsbosbeheer en soms dan heb ik wel eens een BM bij iemand van het HEMA of ja, iemand die aan het snoeien of aan het zegen is. Of die zei ik wel, die BM missen, hij er belang bij. Nou, dan, als het een mooie BM is, dan hebben we hem erbij. Het is een beetje een hobby die wat uit de hongerroen is, zeg ik dan wel eens. Maar wij vonden het eigenlijk zonde dat al die mooie BM soms, en ik al vaak oude BM, dat die gewoon in een kachel gaan. Dat die kachelhout van maken wordt of versnipperen. En, nou ja, dan denk je van, nou, zoek dat ik nou wat maar kennen. Wij maken hier dus tafels en bankjes en we maken hier stoelen, leiders, klokjes, krukjes, bankjes, wat hier maar staat. Ja, naar gelang, uit een planken, hoe ziet die planken eruit, wat voor vorm heeft er en wat kunnen we daar nog uit maken, denk ik dan. Zo. Wij vinden eigenlijk dat een meubelstuk, of wat je dus ik met maatje, daar moet eigenlijk nog een stukje van de waankant, van de boetekant van een BM aan zitten. Dan kun je dus zien dat het een BM-best is. Dan denk je dat hout komt uit de fabriek of dat komt hier of daar waar. Nee, dat is hout van BM in het Westen. Ja, dat vinden we eigenlijk het leuke eraan. En had er dan ergens een skork in zit? Ja, een skorken jij erbij, zeg ik. Mensen die geen skorken zien wel, die moet een plastic meubel kopen, zeg ik dan.